Trommelen in een drumband. Het kan hier in ons trefcentrum in Nieuw-Lotbroek, in Hoensbroek. Wat een beetje de thuisbasis is van drumband Marijke. En ze starten vanavond op. Na de vakantie is het een eerste repetitie. Er zijn nog wat leden op vakantie, dus ze zijn nog niet zo heel erg druk bezet. Maar we gaan eens kijken of ze tijdens de zomervakantie niet verleerd zijn, dat trommelen. Paul Monen, de vuurzitter, zit neven mij en staat neven mij. En de man is ook al 30 jaar lid van deze club, maar dat is niet trommelend, Marijke man. Nee, ik ben amuzikalisch. En klinkt heel raar voor een voorzitter van een drumband. Maar ja, zoals ik al zei, via de dochter ooit erbij gekomen. Omdat de voorzitter op dat moment zei. En dan zochten ze nu en daar houden we nu. En dan hebben ze mij gevraagd van, wil ze dat niet tijdelijk doen? En dan heb ik gezegd, ja, tijdelijk wil ik dat wel invullen. Dat gaat tegen een andere vink die een beetje meer muzikalisch is als mij. En dat tijdelijk, dat was wie lang geleden? 30 jaar. Ja, kijk, dat bedoel ik. Zo zijn het vuurzitters, hè. En zo zijn het verenigingslui. Paul, wie is er met de club? Ben je tevreden daarmee? Kan het beter? Zijn er goede, zijn er minder goede dingen? Met de club is het verder groot. Alleen het ledenaantal, het ver te weten. We zijn nu al een jaar of 5 aan het kijken voor nieuwe aanwas. En het werd steeds moeilijker. De vijver werd steeds kleiner en de vissen en de hengelaars werden steeds meer. En ja, de jeugd wil niet meer zo. En dat merken we de laatste jaren. En we hebben nu, ja, de laatste is de handje. De bier is gekomen, hè. Dat is de jongste van ons. Er zit er ook al een jaar of 4 bij. Hij heeft nu een speltje gekregen dit jaar. Hè. Ja, een speltje gekregen van 5 jaar. En daar hoort de aanwas op. Ja. Ja, dat is natuurlijk wel jammer, want ik hoorde die secretaris toen straks vertellen. Er worden vroeger gebroken worden er 3 drumbands en er zit er laatste. Maar dan, ja, toch blijkbaar nog te weinig aanvang. Had er nog ideeën wie er de lui aan de trommelen kunt krijgen? Ja, we zijn nu samenwerkingen zoeken met wat verenigingen om te kijken van Loeser. Ja, er zijn weinig trommelaars. Hè. Kijk, we worden ook vaker gevraagd voor recepties of voor muzikale evenementen. Maar ja, ik zeg altijd, we zijn een drumband en daar moeten we van houden. We zijn geen harmonie. Ja, waar blaasinstrumenten bij zitten. Hè. En dat helpt ook al bij jeugd tegen. Hè. Dan moeten we al van het slagwerk houden. Als ze er niet van houden, dan houdt van muzikalisch, van meer muzikalische instrumenten en melodische instrumenten, ja, dan kiezen ze voor een harmonie. Ja, en ik zeg van, ja, we zijn nu aan het kijken van met harmonieën en met schutterieën om te kijken, kunnen we niet samenwerken op het gebied van trommelen. Nou, dat we zeggen van Loeser, als we dat nu trekken, kunnen we een gezamenlijk clubje maken van 2 of 3 verenigingen. Dat ze een beetje meer bodyhubs als alleen maar die paar man die zelf hubs. Ja. En daar zijn we nu eigenlijk naast zich op zoek dit jaar. Ja, de moest bezig blijven natuurlijk. Ja, en verkennen dicht wel alleen maar heel veel succes bij Wunche. Ik zou zeggen, zorg dat ze de komende 30 jaar ook aan de trom blijft. Ja, 30 jaar zijn we mij wel niet meer haalbaar zijn, maar we proberen wel kijken. We gaan door tot de laatste snik, zeg je maar. Maar het wordt steeds moeilijker. Oké. Houden op die trom. Ja, dank je. Ik ga me dat even bekijken, maar dat trommelen dat is nog best wel lastig, hè? Ja, daar moest echt een goede opleiding voor hebben. Dus is echt met een basis moesten beginnen. Dus meestal slagwerk bestaat eigenlijk uit heel veel instrumenten. Dat is een aantal hoofdinstrumenten, kleine trom, drumstel, melodisch slagwerk, xylofoon is het. En dan hebben ze nog pauken, hè, die grotere koperen ketels. Maar meestal begint ze dus gewoon met een kleine trom als basisopleiding. En van daaruit leert ze dus eigenlijk ritmes, de leert noten, de leert stellen. En dan kijken of degene wat het leert ook een beetje ritmische aanlegheid. En anders wordt het moeilijk. Ja, Henk is dus instructeur van Marijke Hoensbroek. En dat is zeg maar zo'n beetje een dirigent.
van een drumband, mag ik dat zo zeggen? Ja. of instructeur. En de bent dus de instructeur, de leidt ook de jonge lui op, wie daan door. En misschien die ander lui, hij had ze ook misschien wel opgeleid. Of... Nou, nee, we hebben nog een. Dat is de meneer waar net nog hier, dat is Hein Timmermans van Merkelbeek. En dat is al een heel aantal jaren geleden al verbonden, is er ook instructeur geweest. En momenteel deed hij ook nog de opleiding hier, dus bij Marijke. En verder geeft dus les op muziekschool. Maar wie al eerder verteld, hij wordt veel wegbezuinigd en ben ik ook wegbezuinigd. Ja, maar ik had nu maar een idee dat met name die jongens snaken, dat die wel geer op zo'n drumstel houden of in zo'n samba-band hellen. Maar dat valt dan nog wel met. Nou, kijk, voor een samba-band moest het toch ook alle ritmes kennen. Hè? Dat moest ook ritmisch zijn en zo. Maar tegenwoordig met de jeugd, ze zien dan een drumstel en het ziet heel leuk uit. En dan denk je, oh, dat ga ik ook doen. En pap hebt dan zo'n drumstel. Maar dan begint het pas. Het moest toch weer met de basis beginnen, met die kleine trom. En wat ze tegenwoordig ziet, wat ik al zei, dus dat heel veel jeugd ook een beetje wel verknogen is aan de telefoon of de iPad of noem maar op. Het hebben ze PlayStation, Xbox allemaal. Dus ik heb leerlingen gehad en dan nu als je dan dat die 4-5 uur achter de PlayStation zit en dan vroeg ze, heb ze geoefend? Ja, nee, ik heb deze week in de tijd. Ja, en dan merken die ouders het ook nog een jaar en dan, dat er geen vooruitgang is en helaas houden ze dan af. Dus, en dat is eigenlijk wel jammer in deze tijd. Dus ik begreep wel die telefoons, het heeft een voordelen, maar het heeft ook heel veel nadelen. Vooral voor de verenigingsleven en zo. En, als ze daar aan begint, moesten ze serieus. Ze moesten een aantal keren in de week oefenen. Anders schuurt dat niet op en dan wordt het heel saai en dan hield het op op een gegeven moment. Voor jullie jongens en meisjes, dan moet gewoon even een stundje, half stundje per dag, wie er dan hij gewoon even op een instrument oefenen en dan beleeft ze daar heel erg veel plezier aan. Daan, hier naast me, is het jongste lid. En hij doet het al 6 jaar, vertelt hij me net. Hoe oud ben je dan nu, Daan? Ik ben nu 12 en word in november 13. Dus met 6 jaar stond je hier al te rammelen op die trommel? Ja, dat wel. En hoe kom je erbij om bij de drumband te gaan? Omdat je vader er ook bij is, of je familie, of dat je dacht van ik vind dit gewoon leuk? Nee, we waren een keer bij een WMC en toen vond ik dat leuk. En toen ben ik eigenlijk op doorgegaan. Oké, en wat vind je er zelf van? Kun je het inmiddels goed? Ja, ik heb al een paar solistenconcours gedaan en optredens, marsen en heel veel eigenlijk al. Oké, want je bent hier ook helemaal opgeleid en je hebt een les gekregen, zeg maar. Ja, van Jo en meneer Heijn. Oké, en dat ben je nu inmiddels, is dat klaar of blijf je dat doen? Nee, ik blijf dat doen, want dan word je steeds beter en kan je meer oefenen. Goed zo, Daan. Ik zou zeggen, blijven trommelen, jongen. Ja, zal ik zeker doen. De moeder van Marijke Hoensbroek is Sandra de Bruin hier naast me. Ze is al 40 jaar lid en ze gaat ons nu vertellen waarom het zo chic is om bij een drumband te zijn. Nou, ik ben hier binnengekomen met een vriendinnetje meegegaan naar de repetitie kijken. Die waren met 3 zusjes. En het was zo leuk dat ik dacht, nou dat wil ik ook wel doen. Toen was ik 12, dus nu 40 jaar verder ben ik iets ouder. Ik vind het gewoon leuk om muziek te maken met elkaar en met mensen te ontmoeten. We hebben een hele hechte kliek. We zijn niet meer met zoveel man, maar we zijn wel eigenlijk een familie. En of je nu broertjes of zusjes in de vereniging hebt of nichtjes of neefjes, we zijn wel één familie. Ja, op de avond dat we hier zijn beginnen jullie eigenlijk aan het nieuwe seizoen. Hè? Want jullie hebben nou de zomerpauze erop zitten. Heb je het gemist, het trommelen, of doe je dat thuis dan nog wel eens even? Ik oefen niet meer thuis. Nooit gedaan eigenlijk. Maar ik mis het wel. En zeker in de coronatijd, toen alles stil lag, dan hebben we geloof ik 7 of 9 maanden niet kunnen repeteren. Dan mis je wel de samenhorigheid. Want voor mij is het wel een uitlaatklep. Ja.
Ja, en natuurlijk, dat trommelen, dat kun je natuurlijk eigenlijk ook thuis op ieder ding, al is het op de wc-bril. Maar zover gaat het bij jou niet, de liefde voor trommelen. De liefde voor trommelen heb ik wel, maar op de pannen en mag ik niet meer trommelen. Dan krijg je ruzie met de rest van het gezin. Hey, leuk om met je te praten, Sandra. Ga nog 40 jaar door. Ja, dat is wel mijn bedoeling. Dank je wel.